De SKS zocht in de gearworking een goede mogelijkheid om met het scootjesielen een groter publiek te bereiken. En beide omroepen binnen blierd met de gearworking. Ik ben hartstikke blij met deze gearworking met Omroep Max en SKS. Want dat budget dat wat wij al jaren maken en zien litten op Omroep Friesland, prachtige beelden van scootjesielen, dat die nou ook te zien binnen op de landelijke televisie, waar toch beelden en ook de uitstraling van de SKS ook landelijk oppakt worden in. Directeur Jan Slachter van Omroep Max is enthousiast. Ik hoop dat we in het Westen ook een beetje van wat ik heb gekregen toen ik daar voor het eerst mee in aanraking kwam, dat het ook een beetje overslaat uit het Westen. Dat mensen dan bijvoorbeeld het jaar erop zeggen, nou we gaan een keer naar Friesland, we gaan een keer naar het scootjesielen kijken. Dat mensen erin geïnteresseerd raken. Het is een prachtige sport. En het is eigenlijk van de gekke dat wij dit nog nooit op de landelijke publieke omroep hebben laten zien. We doen wel het bloemencorso en het carnaval, maar waarom niet het scootjesielen? Daar gaan we nu mee beginnen. Hoe de uitstuurtijden en de correcte invulling van de programma's is nog oerlis tussen Omroep Friesland en Omroep Max.